Om dat te doen, zou je allereerst een storing moeten verhelpen. Nooit meer ophouden. Dit is illegaal. Serieus, ik bel politie. Jezus. Kinderen. Na 20 jaar televisie maken ben ik toe aan een nieuwe uitdaging. Vacatureteksten zeggen me niets en daarom laat ik, Filemon Wesselink, me door 15 topwerkgevers omscholen tot een nieuw beroep. En vandaag word ik monteur bij Vodafone Ziggo. Je kent Vodafone en Ziggo misschien als twee aparte bedrijven, maar ze komen samen als één werkgever. Ze zijn natuurlijk een van Nederlands grootste aanbieders van televisie, internet en telefonie. Ik kom erachter dat mensen verbinden ook echt mensenwerk is. Ja, je kinderen zijn heel irritant. Dat het doorsturen van video's tijdens een concert in de Ziggo Dome niet vanzelfsprekend is. En ik leer hoe de toekomst van verbinden eruit ziet. Om er in 1 dag achter te komen of ik het in me heb om monteur te worden, moet ik de Vodafone Ziggo Challenge doorstaan. Hoi, Filemon. Hoi, Björn. Hallo, hoi. Heb je zelf een abonnement bij Vodafone Ziggo? Nee, Ufone. Oké. Ja, dat is onderdeel van, inderdaad. Yes! We staan hier nou bij de Ziggo Dome. Krijg vandaag een challenge van ons. Ja, Filemon. Voor jouw Vodafone Ziggo Challenge zul je de gesneuvelde internetverbinding van de familie Kabel moeten herstellen. Om te testen of het internet weer werkt, dagen de kinderen van het gezin je uit voor een online dance-off. Sommige dingen kan ik redelijk, maar dansen hoort daar niet bij. Maar voordat je een kans maakt om te slagen, moet je eerst de vloer op met Bjorn. En hier sta je dan, Ja. in een lege Ziggo Dome. Ja, Je staat bij een optreden en je wilt toch dat de thuisfront daarvan mee kan genieten. vind ik trouwens wel irritant hoor. Bij een concert staat en iedereen staat met zijn telefoon. Ja, maar je zit je helemaal niet te genieten. Brakke opname die je toch nooit terug gaat kijken. En je kan je voorstellen dat als je hier inderdaad met 17.000 man zit, dat daar aardig wat data voor nodig is. Ja, er hangen hier verschillende dingen aan het plafond Ja, heel veel. die zorgen voor de data, Ja. de dataverwerking. Om die gigantische hoeveelheden data in en uit de 17.000 telefoons te krijgen, is er achter de schermen heel veel technische apparatuur nodig. En dat blijkt behoorlijk kostbaar. Overall, it cost us around maybe 400 to 500,000. So, but every provider has its own system. This portion is just for Vodafone. Dit is T-Mobile en there's KPN. Kijk, want hier heb je ook Tele2, die zijn heel armoedig. Klein dingetje. En om bij de antennes te komen, moeten we het plafond van de Ziggo Dome in. En daar moet je geen hoogtevrees voor hebben. Als ik nu iets doorstuur, dan neem ik even mezelf op. Hallo, dit is Filemon Wesselink in de Ziggo Dome. Then I can send it to my girlfriend. And then I have to do it like this. No. Okay, data, really fast. Thank you, Vodafone. Thank you. En van de draadloze netwerken van Vodafone gaan we door naar het bedraden netwerk van Ziggo. Tijd om kennis te maken met de bus van de Ziggo-monteurs. Oh, het ziet er heel clean uit. Maar dit is wel je eigen bus. Je hebt altijd dezelfde bus. Je hebt je eigen bus. Oh, dit zijn allemaal kabels. Jekkie. Wegwerken. Wat is dit Ja. dan? Ik heb gewoon een kleedje mee. Oh, koppelstukjes, aansluitingjes. Wil je de meter zien? De meter? Nee, die hoef ik niet te zien. Dit is de meter. Hiermee kun je min of meer zien of er een schade in de kabel zit. Mag ik me even lenen? Ja, absoluut. En dan doe je zo even een dutje, zo. Oh. Monteur levert me zijn, vast het is echt wel. iets voor mij. Oh, ik val zo echt in slaap. Oké, voor dutjes helaas geen tijd. Want ik moet worden omgeschoold. En dat gebeurt op de Tech Campus in Amsterdam. Hoi, Goedemiddag. Aite. Filemon. Hoi. Hoi, welkom op Tech Campus. Ja, leuk. Dit is mijn maat Pepper, die komt je ook even verwelkomen. Pepper. Pepper. Ik vind normale mensen vind ik altijd heel eng, maar zo'n robot vind ik dat dan minder eng om mee te communiceren. Saxofoon. Ik zeg niks over deze beweging. Nee, maar nee, het is- nee, laten we dat vooral niet doen. In de Tech Campus is een compleet huis nagebouwd waar de Ziggo-monteurs getraind worden op echte situaties, zoals ze ook tegen kunnen komen in het werkveld. En daar gaat Ayrton me in bliksemtempo omscholen tot monteur. Dus normaal gesproken krijgen ze 4 weken de tijd en wij moeten eigenlijk in ongeveer 4 minuten doen. Ongeveer wel, praktisch Ja. wel. Maar ik heb begrepen dat jij heel slim bent. Oh, dan heb je die informatie verkeerd ontvangen. Oh, dit is onze groene kabel. Deze kabel die moet binnengevoerd worden en die komt binnen meestal in de meterkast. Die moeten we dus gaan afmonteren. Daarbij zijn wij tegenwoordig ook veel meer bezig met in-huis, dus IP-televisie in plaats van. Krijg je wel gelijk stress van. Stress? Ja, omdat ik dan thuis denk, oh, UTP-kabel, oh, heb ik dat ook? Oh, zit ik heel ouderwets tv te kijken? Ik heb nooit nieuwe mediaboxen en zo. Ik denk altijd, het werkt. Niet meer aankomen, niet naar kijken, het werkt. Jezus. Ik word gek van.
Ik heb het even bekeken. Ik ga toch voor wifi dan. En met de basics onder de knie word ik uitgedaagd om te kijken of ik er iets van heb begrepen. Nou, even geduld hebben. En na deze obstakelbaan heb ik de belangrijkste onderdelen onder de knie. Maar voordat we verder gaan, mag Vodafone Ziggo even bij mij op sollicitatie komen. Als je als monteur aan de slag wil, heb je dan bepaalde diploma's nodig? We verwelkomen iedereen die klanten wil helpen. Dus nee, je hebt niet een bepaalde opleiding vooraf nodig. Alleen maar de wil om de klanten te helpen en jezelf te ontwikkelen. We hebben een leerplatform, Unlimited Learning, waar alles in aangeboden wordt. Dus je zou zelfs Spaans kunnen leren. Of je zou je certificaat voor een vorkheftruc kunnen halen als je dat wil. Maar waarom zou je als monteur Spaans moeten leren? Nou, je moet niks. Maar het kan wel zo zijn dat je dat ontzettend interessant of leuk vindt. Misschien heb je net een Spaanse dame leren kennen. Of wil je graag op vakantie. Hè? Kan allemaal. En als je monteur bent, is dat een eenzaam beroep? Want je ziet ze altijd zo alleen in zo'n busje rijden. Eenzaam zou ik het niet noemen, wel zelfstandig. Eenzaam ben je absoluut niet, want je hebt een heel team om je heen. Is Ziggo een beetje een flexibele werkgever? Ik heb een bijzondere situatie. Mijn zoontje die heeft een rugzak. Daardoor kan ik eigenlijk de ochtenden niet om 8 uur beginnen. Dus ik heb aangepaste werktijden. Vanaf dag 1 is daarover meegedacht. De purpose is van Vodafone Ziggo is plezier en vooruitgang met elke verbinding. Plezier en uitdaging. Hoe ging die? Plezier en vooruitgang met elke verbinding. Heb je eigenlijk verzonnen? Nee, was het maar waar, want ik vind hem echt geweldig. Ja? Ja. Ik kan er zoveel... Gebruik hem ook in je privéleven wel eens. Nou, bijna. Ja, het leuke is, ze hebben ook nog een prijsvraag voor je verzonnen. Ja, laat je antwoord achter in de comments. En als je het goed hebt, dan kun je dit winnen. En stuur deze video door naar iedereen die zijn baan helemaal zat is. Ja, Filemon, dan is het nu echt tijd voor jouw Vodafone Ziggo Challenge. Herstel de internetverbinding van de familie Kabel. Wat is er precies aan de hand? Om dit te doen, zal je het huis op alle punten op storingen moeten controleren. Als je de storing hebt gelokaliseerd, zal je de correcte handeling moeten uitvoeren om de storing te verhelpen. En om te testen of jij je hoofd koel houdt onder extreme omstandigheden, hebben we 2 extra stoorzenders geïnstalleerd. Jouw Vodafone Ziggo Challenge start in 3, 2, 1, nu. Ik ga hier rechtsaf. Ik zie allemaal mensen zitten. Oh shit, kinderen. Ik haat kinderen. Ik sta bij de kast. Ik denk dat jullie te ver zijn. Het is echt de kast in de hoek. Links in de hoek, ja. Ja, ik sta voor de kast. Allemaal groene snoertjes. Zie je toevallig een kabel ergens staan met daarop woning? Ja, ik heb hem. Ik heb hem gevonden. Geen paniek. Hij is los. De meter mag je even aansluiten op de tab. En dan gaan we even meten om te kijken of het signaal goed is. Kijk je wel of de juiste adapter erop zit? Dat was vrij dom. Oké, let's go. En ik hoop natuurlijk op blauwe streepjes. Rode streepjes, daar worden we chagrijnig van. Blauwe streepjes, daar worden we als monteurs helemaal happy van. Het is één grote blauwe zee. Fantastisch. Als je daar de aansluiting weer in orde maakt, dan gaan we daarna bij de klanten binnen. Daar ben ik al lang mee bezig. Sorry. Goedemiddag. Oh, Ik hoor dat jullie een storing hebben. Ja, klopt. Nou. Ik heb alleen een beetje haast, want ik zit midden in een call. Oké. Dus, Mag ik mijn schoenen aanhouden gewoon? Ja hoor, Ja? zeker. Geen probleem? Geen probleem. Oké. De kinderen die zijn lekker met elkaar aan het spelen. Oké. Niks aan Geen de probleem. hand. Wat is er precies aan de hand? De tv werkt niet. De tv werkt niet. Oh, dat is heel vervelend natuurlijk. Ja. Weten jullie heel toevallig waar de leiding naar binnen komt, het snoer? Ik ben aan het uitzoeken waar precies de meterkast zit. Of waar het kastje zit waar alles naar binnen komt. De meterkast, die zit Oh. Meneer, kunt u hard zwemmen? Sorry? Kunt u hard zwemmen? Nee. Ik heb niet zo'n hele krachtige stem. Wij wel. Zo. Even rust. 20 minutes later. Zo. Dus deze loopt naar de tv. Hé meneer, gaat het? Oh jongens, Willen jullie graag dat de tv het weer doet? Gaat allemaal goed, Filemon?
Ja, je kinderen zijn heel irritant. Mevrouw, de kinderen zijn nu op mij aan het schieten. Nee? Nee, sorry. Ik ga niet verder als de kinderen niet ophouden. Dit is illegaal. Nog 1 keer en ik ga serieus, ik bel politie. A few moments later. Dit komt uit de muur. Volg het signaal, hè. Ja, maar het is de tv, hè? Het is niet het modem. Ja, maar welk kastje stond er? Ja, dat is zo'n mini. Dus ze kijkt via internet, kijkt ze televisie. Ja, daar was ik de hele tijd, maar ik moest weg. Dus even kijken wat een andere modem doet, want ik zie niet eens een lampje aangaan als ik hem aanzet. Ja. Jongens, niks doen. Ik hoor jullie lopen. Wij wilden gewoon vragen of het nou lukt. Nou, minder snel dan... Jezus. Kinderen zijn niet opgevoed. Als hij helemaal groen brandt, of wit brandt, dat lampje, dan zal alles weer moeten werken. Ja, nee, dat deed hij al. Dus ik ga even kijken of het weer doet. Werkt het? Nee, er staat hier Next Mini en Connectbox. Modem zijn niet met elkaar verbonden. Via netwerkkabel, check of alle kabels goed vastzitten. Of ga naar netwerkinstellingen om de verbinding weer te herstellen. Maar wat is dit dan? Jongens, nu ophouden. Hey, ophouden. Ik zou gewoon, als ik jou zou ook even meteen de kruipruimte ingaan. Ja, er ligt hier een datakabel die op verschillende punten is, dat die door is. En een rad. Is dat waarschijnlijk de boosdoener geweest? Voordat je naar beneden gaat, moeten we eerst even een paar veiligheidsmaatregelen nemen. Nou, dit is ook echt een feest. Jezus. Kinderen. Niet normaal. Volgens mij ben je aardig op weg, Filemon, dus ga vooral zo door. Ja, pet op. Want... Ja, ik ga heel even het luik weer dicht doen. Dan kunnen we met z'n allen weer ademhalen. Zo. Nou, deze mag weer opgeruimd worden. Pet mag af. Ik van die vrouw wil dat we klaar zijn. Zo. Hij doet het weer. Kijk. Nou, hij doet het gewoon weer. Ja, jongens, ik wil even één ding tegen jullie zeggen. Als jullie dan gaan schieten met dingen en ik zeg van ja, het is, op een gegeven moment is het stop, dan moet je niet nog doorgaan. Dat is onrespectvol. Maar ik ga hier niet met een fijn gevoel weg. Dag. Ja. Nog één ding, er zitten ratten in de kruipruimte. Wil je met ons een dansje doen? Nee, daar heb ik echt klaar mee. Nee, jullie gingen aan mij schieten. Toen heb ik 3 keer gezegd, we gaan nu stoppen. En jullie gingen door. Dat zijn geen kinderen waar ik dansjes mee ga doen. Nou, Filemon, dat zag er helemaal niet slecht uit. Nu op naar je evaluatie. Ik zeg dat je me trots hebt gemaakt. Nou, dankjewel. Ik vond dat je heel goede analyse hebt gedaan. Je bent ook rustig gebleven. Je hebt geen gereedschappen tegen de kinderen in hun hoofd aangesmeten. Dus nee, wel over nagedacht. Ik wist dat dit allemaal acteurs waren, maar van binnen kook ik al van woede. Ja. Ik zeg, bij mij zit al helemaal tot hier. Nee. Ik vond het wel heel leuk. Hè? Ja, dankjewel.